Intro, en het was Vlaams zijn we weer bij hun stuk, of een entree. Hola, ja wat de gasten, stuk welkom. Er is Plexpent een nieuwe YouTube video en eerst en vooral wil ik me eventjes verexcuseren. Want, ik heb hier dus een paar video's bekeken, dus ik word ik rommelen, los vergeten. Het probleem is, ik werk stief veel nu. En dan zo, ik heb niet meer te veel tijd voor dat cameraatje hier en ik kan gewoon niet meer filmpjes maken. Maar er gebeurt wel stief veel in mijn leven voor te vertellen aan je. En eigenlijk, ik heb nu besloten, het is een vakantie, congé, bouwverlof voor ik dus. En ik heb besloten, mijn hart verdikken, ik mis dat, ik mis die camera in mijn hand, ik mis die dwaze in, ik mis dat echt. Ik ga weer beginnen filmpjes maken, want moet hier kijken, ik weet niet of je er die allemaal al kan zien. De laatste video dat ik gemaakt heb, 3 maanden geleden, 3 maanden geleden, 3 maanden geleden, 3 maanden geleden. 4 maanden geleden, 4 maanden geleden, 4, ja kom. Moet er geen niks bij maken, dus veel te lang geleden. De laatste video dat ik gemaakt heb was zelfs nog in de zomer, want dat was over water backflips, voodoo. Dat was eigenlijk, dat was toch een beetje het einde van mijn dingen aan het lopen. Waterpark backflips. Wat een naam is dat eigenlijk, al wat een titel is dat eigenlijk. Ga ik weer een beetje meer moeten bezig zijn met iedere gasten. Dus ja, wat je kan zien, het is nu kerst, de kerstluidjes hangen hier rond de ronde. Kun ik er hier zijn, zo een matje. Ik weet niet of je dat kent. Temu, ik heb dat besteld op Temu. Ja, een of andere Chinese brolwebsite en al zijn prolletjes kan heb kopen. Kijk hier, ook een laserke voor dwaas mee te doen. En een vete straffe pil uit mij nu een ketter dat je 3 weken blind zit. Maar goed, wat. Sammy en Prut zitten hier ook nog hols aan in. Word ik er eerst een beetje vers water hier en daar mijn visjes ook. Kijk, zie je erin? Ah ja, het is ook kerst voor die sareltjes. En we gaan een keer Whisper gaan zoeken, nee. Waar is dat om de jonk? Ja, Whisper is hier ook nog open, nee. We gaan hem een keer zoeken, nee. Oh, je ligt daar, wat ligt daar, steek nou moet zien. Kijk. Whisper! Oh, wel jongen, op de YouTube. Ja, we moeten er een beetje bij leggen, nee. Wat je kan zien, is hij nu heel rustig. Maar pas op, als hij zo een beetje geslapen heeft, en wat niet mee bezig is. En je schiet in actie, hartje aan de kant. Je stuft hier te rond en tussen. Je spettert hier toch wel weer, dat is niet normaal. Maar goed, wat. Nu is hij dus weer een beetje aan het slapen. He. Oh, Whispertje. Maurice is er van eerst. Wat nog hols aan. Ik weet niet, hij dat misschien nog een beetje hoort het achter rond. Ga ik erop. Nee, Maurice. Aha. Het is nog even voor de YouTube, hè, maat? Ja. Hey, labba. Ja, ook nog hetzelfde verhaal. Maurice is nog heel snel voor de camera. Maar uit de west zit, koekoek, hallo, telefoon achter doen. Alles, ik kan die toon. Ja, alles rep en eraan. Nu is dat hier dus een beetje het intro geweest. Ik heb me verontschuldigd dat ik filmpjes mee maak. Want ik heb al mijn video's heb lasten zijn gewoon. Sorry dat het lang geduurd heeft. We willen meer filmpjes maken, bla. Maar nu ga ik weer echt proberen, die mensen. Als het gaat lukken of niet, dat weet ik nu nog niet. Maar goed, wat, nu ben ik aan het pezen. Wat een titel ga ik in de video weer geven. Dus we gaan met maken dat er nog wat er gebeurt. Dat het interessant is voor iedereen voor te doen. Oké. Yo, ik ga een beetje voortdoen, ik ga de vissen een keer vast water geven zeg. En ik ga er bij 10 keer pezen. Allee, tot in de ja, gasten. En ook wil ik er nog een keer doen, maar wat ik allemaal nog een beetje bezig ben, hierboven. En mijn creatief oekje, want maar als we noemen. Ik ga hier een keer wachten, de rode varen hangst tegen. Dat al een minuut, hup. Heb de prijzen, oh, de compresseurskiet voor eerst keer hang. Ja, we gaan dat hier een keer demonstreren. Ik heb hier van ons en nog wat erbij gekocht. Kijk, hier zijn een stickermachine voor stickers te maken. Ja, een beetje rommel voor erbij. Dat is hier een cadeau geweest voor Poes. Een kerstcadeau. Maar ja, het moest nog een beetje drogen, want het was nog maar vernest. Kijk, dat is hier een sticker dat ik eruit snijden. Hier nog een voor op de airbrushen. Ja, kijk. Dat is allemaal met airbrush gemaakt. Maar ik heb dat ook gekocht. Een airbrushmachine. Ik weet niet of je er dat nog herinnert. Maar dat is dus mijn fameuze scale 3 van de E30 en 3. En jawel, we zijn er dus nog alles aan bezig. Dat is hier mijn allereerste airbrush werkje geweest. En ja, ik heb dat gemaakt en getest en gedaan. En ja, het is wat dat is. Kijk, hier heb ik toch van die one-shot verven staan. Ik weet niet of dat hier nu kan wel focussen. One-shot verven. Dat is eigenlijk voor een beetje te pinstraaien. Van ons en nog wat. Ik heb er door de spaal voor te pinstraaien. Dat zijn hier mijn eigen schoenen. Ik heb eigenlijk dit voor software. En dat is ook mijn eigen schoen. En ik heb alleen mijn werkerskleren niet meer aan. Dat is dit. Dus ik heb gewoon schoenen meer nodig. Dus dat is eigenlijk echt wel het grote probleem geweest. Van de laatste dagen. Dat je er hier niets mee ziet passeren heb ik. Niet op Instagram, niet op TikTok, niet op YouTube. Ik heb niet gewoon. Ja, het is niet meer juist. Pardon. We gaan proberen voor de hand te werken. Kijk. Ik weet niet of je er met een gaming setup al gezien hebt. Maar ik kan er ook niet veel mee spelen. Want kijk. Ik heb hier nu een fameuze zetel gekocht. Hupla.
Ja, chic hè, met televisie. En hier een beetje, ja, mijn helmen. Mijn stuur van mijn nederten. Allemaal autootjes. Daar in het noek. Ja, ligt mijn helm van met mijn accident. Met mijn Dax, weet wel, die kapot was aan de bovenkant. Ja, en dan zo, ja, het is wat dat is, hè, gasten. Ja, soms mis ik met een Dax eigenlijk wel nog een beetje, hè. En ik zit al een klein beetje te pezen. Ja, dat is ook nog wat, kijk, ligt ook wat, maar vind, kijk, borrelt weer allemaal op, hè. 1 zotsgeweren en 2 zotsgeweren. We kunnen hier al oorlogsjes spelen, maar goed, wat dat ging zeggen. Ik pees dat ik in de video, ja, dat niet te veel inhoud in die video, ik voel dat ik alweer kom. Gewoon West-Vlaming, back on track. Je weet wel, ja, weet wel, ik ga wel een doos een titel verzinnen, maar dat is een beetje juist voor de echte, zonder echt een vergroot inhoud gewoon, dat je er hebt klikt, dat je weet, de Arne, je gaat proberen voor wie het komt. Ik ga wel proberen, hè, want je moet ook weten, gasten, het is niet even makkelijk. Mijn idee is, dat staat dus hier niet meer tussen, maar goed, dat is een allemaal ding voor een ander verhaal. Kennen we een soort van ahaarke, we gaan er ook wel nog een video over maken. Een ahaar, en ik ga dat een beetje om het over naar een man cave, of hoe dat je het wel al noemt. Ja, het is van alles aan de hand in mijn leven, mensen, en weet je er eigenlijk allemaal of niet. Dat is de, ja, hoe moet ik het allemaal uitleggen? Dat er veel geestige dingen gebeurt, zoveel moeilijkere dingen gebeurt ook. En dan zo, ja, kijk dat hier allemaal een beetje vergeten wat te filmen is. Dus dat je eerst gewoon een filmpje in van, hey, yo gasten, we zijn er weer, onder de reet. We gaan trachten voor nog meer filmpjes te maken. Ik wil weer meer gaan snowboarden, ik wil weer zotte dingen doen, ik wil nog meer skilderwerkjes. Ja, kijk hier, en ik heb er zo lang aan gepeest voor dat hier te maken. Dat zat al zo lang in mijn hoofd, gasten. En dat kwam terug niet van, oh, san hun gaan werken. Want ben eigenlijk ook zelfstandig en bijberoep, ja, dat klinkt ver mee, maar goed, wat, het is eigenlijk ook maar heel gaan werken, hè. Dus kan ik nu als kelder van een baas en een beetje als kelder maken voor mezelf. Die schoen af en toe ook, maar ja, ik heb daar niet zo extreem veel tijd voor. Dus ja, meestal heel gaan schilderen en zo. Goed, wat, ja, ik zal wel weer genoeg zeven en nu. We gaan de aquariums gaan doen, mensen. Yo. Hier is de prijzen weer uit doen ze. Ja, en hier met mijn snowboard. Zie je ze nog, gasten? Hela. 1, 2, 3, 4, 5, 6 exemplaren. Ja, we kunnen dat hier toch niet laten kapot gaan en onder stof liggen. We moeten er toch weer gaan snowboarden, hè. Hallo, tot, ja, en het aquarium is ook staan. Ja, voilà zelfs. Dus mijn aquarium is bijgevuld. De hoeste van ik is ook weer een beetje bijgevuld. Ik wil je nog eens zeggen, dus als dat filmpje doorgaat, is dat die nummer 114, nou dus vlog 114. We hebben al veel schone video's gemaakt. Ook veel video's dat ik weer kijk en dat ik pees van, ja man, werksta, kijk dat nu eigenlijk uit. Maar goed, wat, kijk dat ook al nog bekeken hier op mijn computertje. En ja, dat is dus het verkeerde wachtwoord dat nu juist tikt. Goed, wat, ik heb dat ook nog weer gekeken en eigenlijk zit ik al bezig met YouTube-paté sinds 2020. Dus dat was eigenlijk minder in de corona. Wacht, maar dan kan ik mijn wachtwoord proberen, nee. Haha, nu is het wel gelukt, hè. Dus ja, mijn eerste filmpje was in 2020. En dat was eigenlijk omdat ik beloofd had, heb tjak daar. Van kijk, als we er hier aan de 10.000 volgers geraken, begin ik een YouTube account. En ja, dat was in 1, 2, 3 patat, hè. Ik heb toen nog spelletjes gespeeld op de PlayStation, GTA for Dummies. Dus 300 keer bekeken door Hydriasen, merci daarvoor. Heeft toen nieuwe Dax plus Supreme unboxing 10.000 keer bekeken op YouTube, hè, mensen. Niet voor Speed 755 keer bekeken. Trip to Aspen, dat was gaan snowboarden met Brentje. Dus 400 keer bekeken. Dax is eindelijk klaar, dat was mijn tweede Dax die gereed was. 4600 keer bekeken. Ford Fiesta wintermodus, dus 100 keer bekeken. Dat is al de max. Ik zit er hier tussen. Luide uitlaat, chargebussen voor mijn Dax. 15.000 keer bekeken, dat is de ruimere jas. Ik vind dat in de max zeker keer toch. Video's die een beetje minder bekeken worden. Snowboarden gaat bijna mis. Plus PlayStation 4 kapot. 954 keer bekeken. Maar toen nog. Ik vind dat allemaal één voor één de max. We zaten vast in de frigo hackavontuur. Dat was ook een beetje de periode dat ik aan het experimenteren waren met de titels. Dat was gaan snowboarden met Brentje. En zo is dat altijd verdekken over of heb gesloten. Dus 700 keer bekeken. Ja, echt. Oh, momenten toch. Ja, kijk, echt. Ja, ik hoor nog maar juist begonnen met YouTube gezien. En kan hier, wacht, de welbekende video over dat ik de politie aan de deur had. Dus, en eigenlijk, mijn mama was dan niet heel zot dan dat ik begon aan YouTube. Ah joh, ik moet jongens gaan filmen, en dat. Ik zeg, mijn mama, dat komt allemaal in orde de eerste zin. En ik had hier toen een video gemaakt, dus
verlaten camion. Dat was een camion die er stond, een verlaten camion. Ik had er een keer even staan kijken naar toen en dat was geestig geweest. En toen had ik het volgende. Verlaten feestzaal. Verlaten, hier, kijk, dit video mensen. Maar het hier ik het toch niet. Verlaten feestzaal. En dan heb ik met een square ding, thumbnail en al. En kijk, dat is ik, Man. Dat is eigenlijk wel jammer dat er al zo kapot. Kijk, hier dus een heel verlaten gebouw. Maar u stopt nog niet. Mijn vrouw, het was mijn stem een beetje eerst ook. Juist tegelijk nu, maar goed, wat. Maar dus kan ik, kijk, ja, dat was zo de max, hé. Ga je een keer eens gewoon beeld doen. Moet kiezen, zeg. Kijk, hoor naar de verlaten feestzaal, de La Palma hits. Oh, dat was gewoon het ding, nee. Kijk, zeg. Hoe de max is dat niet? What the fuck? Oh. Check. Even serieus gasten, ik vond dat zo de maxi. En dat was een Urbex video. En ik had direct kwijt niet veel respect van echte Urbexers. Oh ja, Urbex, ja, ik ken een Urbexer of zo. Maar iedereen was zo, wow, Arno moet dat meer doen, dat chic, dit, dat. Maar, dus dat was gebouw La Palma. Heb Dominic Savio, hier ook in de buurt, stond er ook een verlaten gebouw. Het Witte Huis, dat noemt dat zo. En ik wist dat. En het laatste van in de video, ik heb met mijn Ford Fiestaatje. Kijk, hier, we gaan niet langer toe aan, dan kom ik weer in de pataten. Maar dat was het Witte Huis dus, het mag het er rond. Ik heb er niet binnen geweest, ik heb dat gepasseerd, gewoon stappen. En zei van, kijk gasten, dat dus staat hier ook liggen. Dat was een soort van, Dominic Savio, dat is eigenlijk een beetje voor mensen met een beperking te halen en dit en dat. Ik heb niets tegen André, maar goed wat, dus, en dat stond leeg, zie ik dat afsmitten. En ik zei, kijk, hier kunnen we ook naar binnen. Wat was er gebeurd? Iemand van Dominic Savio, weet ik veel wie, had die video gezien, dat ging dus over de La Palma. Ik had daar geen voet binnen gezet in dat Witte Huis. Nog niet. Maar, ik ging dat dus doen. En ik had dat gezegd in die video van, kijk gasten, jullie moeten heen, als je er eerst vinden, we gaan daar naar binnen, volgende Urbex video. En dan zou ik een beetje Urbexer worden, dat was toch het plan. Ik heb die video gemaakt, hier tussen mijn computer zit sukkelen voor dat te editen en online te zien. Wat gebeurt er? Dat lukt allemaal, ik zette dat online. Een week later, ding dong. Zeg de baas. Nee, ik hoor eigenlijk niet dus. Ding dong, dus mama doet de deur open. De wijkagent aan de deur. Zeg maar, mama, wat is dat nu? De wijkagent. Ja, mama, ja, is er een probleem? Ja, uw zoon Arne, had je hem een YouTube video gemaakt? Je doet dat het een wat ik dat gemaakt had. Mama was al van hem dochter, ze wisten dat. Zoals dat hij een voorstander van. Maar goed, wat kwam dat dus op neer? Dat ik dat zo zei, inbraak gepleegd dan. Mooi, dus ik had dus eigenlijk geen inbraak gedaan, dat was grote zever, want dat was eigenlijk een werf. En zie er zelf, Dominic Savio zelf, heeft nog tegen de botten gekregen, ook van de politie, van als dat een werf is, moet dat afgezet staan met dat en moet er op borden hangen, verboden de werf te betreden. En dat was dat niet. Maar goed wat, dus ik kwam een keer tussen van mijn werk of van school. Wacht, ik kan het niet meer zeggen, ja, ik sta hier nog open en 3 jaar geleden, ik pijze. Ja, goed wat, aan de school, ik kwam er tussen en mama, ik weet niet dat, van Arne, je moet nu stoppen met YouTube en je gaat dat nu daarop volgen en zie, en ik van, oh nee, wat is dat hier nu? Dus de politie was hier juist, moest die video verwijderen, ze had klacht ingediend tegen ik, omdat ik in het domein zat, omdat ik, dus ja, dat was eigenlijk al de volste start vanaf het begin. Dus toen ik moet stoppen met de Urbex video's, een heel einde later, ik wel nog, ik heb een video gemaakt, verborgen openlucht zwembad. Maar ja, dat is eigenlijk gewoon in een bus in Toerhout en dat is eigenlijk niet zo wauw. Maar ik had de stress van mijn leven. Ik zei, oh nee. Dat was met een maat van toen. Ik zei, als de politie daar komt, en komen ze er weer aan mijn deur, hangen er weer aan. En ik heb veel over voor YouTube, ik heb veel over die filmpjes. Maar ik moet al niet in de problemen raken met de politie. Weet je wat dat ding ook is? Met die BMW'tjes dat ik sta, ik kan er zo kunnen mee slijden en doen. En een beetje skummen en doen. En hun plezier mee maken. Met een paar maanden, hun een beetje kot en nacht gaan slijden op een punt. Wie doet dat kwaad mee? Niemand. Als je verstand zelf gebruikt, doe je daar niemand mee kwaad. Maar ja, maar niet van de politie. Ik zeg, ik kom mijn hoofd van de politie. Mensen, ik heb er veel voor over, ook wel ik toch niet gepakt zijn. Dus goed, misschien, vlog 114, nu wel de titel weten.
Met de titel Waarom kreeg ik ooit de politie aan de deur? Ja, dus ik weet nog niet hoe dat titel gaat noemen, maar goed, wat, dat is nu dus een heel verhaal. Dat is allemaal met een dumme zoon, maar niet op een dumme zoon, wel echt gebeurd. Wat bedoel, dat is nu allemaal gekomen door te vertellen tegen de camera en kijk, kan amuseren met echt ter pletter. Nu voel ik gewoon echt dat ik weer meer video's ga moeten maken, omdat ik me daarmee amuseren. Ik ga dat in allemaal bewerken en doen. De titel gaat nog zien. Oftewel, waarom kreeg ik ooit politie aan de deur voor een YouTube video? Oftewel, we zijn hier weer. Of weet ik veel wat ik er al in zet. Maar goed, wat. Alles is te veel bedankt voor het kijken. En tot de laatste keer, gasten. Want de volgende video gaat interessant zijn. Nee? Maar ik heb die daar te gaan filmen. Dus wat dat naar haar ook is. Film wat ik er allemaal ga uitsteken. Dan kan ik snowboarden. Misschien ga ik naar Holland. Misschien wat allemaal gekke dingen weer uitsteken. Ja, allee, ho, c'est saai. Allee, tot de laatste keer. En vergeet niet te liken en te subscriben of abonneren. Nou ja, kan je weer heel moeten denken. Nee, allee, tot den draai, gasten.